Het Iepenbier ministerie vond het vanwege de emoties in de zaak van het dodelijk ongeluk met de Instatten dugout belangrijk om al heel wat haar onderzoek met mededelings te komen. Punt 1. De kinderen valt uiteraard geen enkel verwijt te maken. Dat moet volstrekt helder zijn. Er waren wat geluiden dat ze dat misschien vreesden, maar dat is volstrekt helder. De kinderen valt niks te verwijten. En uiteraard hebben ze ook verteld dat we nog volop met dat onderzoek bezig zijn. Het is vooral wachten op de uitkomsten van technisch onderzoek. Het TNO is daarmee bezig. En als dat binnen is, dan kunnen we de balans opmaken om te kijken van, is er een strafbaar feit gepleegd en wie is daar dan voor verantwoordelijk? Er is nog een soort onrust in het dorpen bij Belutsenen. Gewoon wie benauwd dat de band in het strafrechtelijk onderzoek verantwoordelijk stelt worden zo'n voor het ongeluk. Daarom had het Iepenbier ministerie de aankomende dagen gesprekken met ze houden. En dat zijn, voor zover wij dat hebben kunnen inschatten, hele goede gesprekken geweest. Hebben ze ook erg gewaardeerd dat ze van onszelf horen waar we mee bezig zijn. Maar ook van onszelf horen dat natuurlijk die kinderen geen verwijt te maken valt. Die hebben gewoon gespeeld op de dugout. Er heeft niemand in de dugout gezeten, maar op die dugout. Nou, dat is wat we verteld hebben. Dat is ook wat uit het onderzoek blijkt. En de kinderen, daar kijken we uiteraard niet naar, want die hebben gewoon gespeeld.